De volgende cocktail is de Long Island Iced Tea. Klinkt onschuldig, maar geloof mij, it's the real thing. We gebruiken 5 witte spirits, waarvan gin, tequila, vodka, witte rum en natuurlijk Cointreau. Vers citroensap en classic coke. En we bereiden en serveren de cocktail in dit grote glas. We gaan ons glas helemaal opvullen met ijs. En dan beginnen we eraan. Eerst 3 centiliter London Dry Gin. Dan witte tequila uit Mexico. Witte rum uit de Caraïbe. En nog eens 3 centiliter voor de vodka. Cointreau voor een zoete toets. En je ziet dat dat al wel een serieuze massa van alcohol is. Dan gaan we ons verse citroensap persen. Dit aandeel is een stukje kleiner, 2 centiliter. Dus even onder elkaar zetten. En nu gaan we de thee maken. Dus we toppen af. Dan gaan we alles eventjes roeren. En je ziet dat we dus nu echt een kleur krijgen van vers gemaakte thee. Het enige wat nu nog ontbreekt is een stukje citroen. En je ziet al, het kan niet onschuldiger. Ritje mag niet ontbreken. De Long Island Iced Tea. Voor het eerst gemixt in 1976 door de Amerikaanse bartender Rosebud. Serious stuff, if you ask me. Cheers. Voor de Long Island Iced Tea maak je een mix van London Dry Gin, witte tequila, vodka, witte rum en Cointreau. Daarbij voeg je vers citroensap en cola. Nog een schijfje citroen erbij en klaar.